God, hij is zenuwachtig. Ja, hij is zenuwachtig. Allee, mama. Dat is je zoon, hè. Amai. You look so wonderful in your dress. I love your hair like that. The way it falls on the side of your neck, down your shoulders and back. We are surrounded by all of these lies and people who talk too much. You got the kind of look in your eyes as if no one knows anything but us. And should this be the last thing I see, I want you to know it's enough for me. 'Cause all that you are is all that I'll ever need. So in love. So in love, so in love, love, so in love. Hey, er gaan wel wat meisjesharten smelten, hè? Denk ik. You look so wonderful in your dress. I love your hair like that. And in the moment I knew you, Beth. Hey, super, hè? Zalig is dat om zo'n applaus te krijgen. Ja. Hey? Ja. Zeg even je naam. Ibe. Ik moet eerlijk met je zijn. Ja. Ik vond het fantastisch. Ik vond het heel goed. Ik vond wat je gedaan hebt met dat nummer van Ed Sheeran en het naar piano getrokken. Je stem is geweldig. Je pianospel is geweldig. Ik ga je nog stelen. Oké. Ibe. Ik moet ook eerlijk met je zijn, Ibe. Ik vond je fantastisch en ik hoop dat je voor mij kiest. Dank je wel. Hey, zoals Bart zegt, wat je met nummer hebt gedaan, je stem, de plaatsing, de afwerkingsjes, allemaal super tof. Ik zou je aanraden nog een klein beetje meer te steunen als je in de hoogte gaat, als je aan het zingen bent. Maar ik kan me inbeelden, hier in die omstandigheden, je doet alles. Bovendien, fantastisch. Ik heb soms wel eens de idee van, er zit aan de wand een bangelijke band of de Hans is een fantastische pianist, zingt en laat hem spelen. Bij jou had ik dat niet, omdat ik vind dat de combinatie perfect lukte. Ja. En dat is vaak toch een twijfeltje bij mij. Maar in jouw geval niet. Dus... ja, ik ben toch wel heel erg onder de indruk van wat je hebt gedaan. Proficiat. Dank je. Dikke proficiat. Ja. Dag, Ibe. Hallo. Hallo. Hoe oud ben jij? 16. 16. Ja. Heb je al veel muzikale ervaring dan? Ik treed regelmatig wel op. Ja? Ja. En ik heb ook vorig jaar, of op Studio Brussel, de wedstrijd gewonnen van Ed Sheeran. All right. Dan heb ik daar... dit nummer ook gespeeld. All right. Zalig. Cool. Ja. Ibe, ik ga ook eerlijk zijn. Ik ben heel, heel streng geworden momenteel. Want mijn team zit bijna vol. En ja, het is natuurlijk... Ik ben daarom eens zo blij dat er iemand zoals jij passeert. Want zo hebben we er niet zoveel. Het is heel fijn om je eigen te begeleiden op die piano, maar om dat dan ook effectief zo te doen op uw leeftijd, dat is echt heel impressionant. En ik hoop dat je voor mij kiest. Dank je.
Ja, Iba, ik wou ook heel eerlijk zijn. Ik wou echt heel eerlijk zijn. Mijn team zit vol. Sorry. Ja. Vind ik heel erg. Vind ik echt heel erg, maar het is zo. Geen probleem. Ja. Iba. Mag ik nog eerlijker zijn? Mijn team zit ook vol. Mijn team zit vol en ik... Er komt echt iets langs nu, hoor. Er komt echt iets waanzinnigs langs. Ja. Iba, mag ik ook nog eens eerlijk zijn met jou? Ja. Want je hebt die Stubru-wedstrijd gewonnen, hè. Ja. Ik kan u niet beloven dat je de Voice gaat winnen. Maar ik kan u wel beloven dat je ver gaat geraken als je voor mij kiest. Ja, ja. Nee. Hoe kun je dat nou beloven? Maar jongen, kijk dat talent van die gast. Dat ja, kan ja, niet anders of we geraken ver in de Voice. Dat kan niet anders. Ik zal ook heel eerlijk zijn. Nee. Ja, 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 luistert goed. Eerlijk. Luistert goed. Ibe, het is aan u nu. Goh. Ik denk toch dat ik voor Koen ga. Oh ja, dat denk ik ook. Super leuk. Proficiat. Deze is echt een magnifiek gedaan. Ik hoop voor de krachtig. We zien elkaar snel, hè. Ja, dat is een visie. Proficiat.